Wat wordt er niet veel aan reclame gedaan om goede klanten te vinden? Zo is er een kroegie in onze Jordaan, daar komen wel honderden vrienden. Niet voor oma Arie, de baas van de café, en niet voor de borrel, al valt die wel mee. Maar voor de kanarie, die fluit in zijn kooi. Iedereen zegt, ach wat zingt die toch mooi. In het cafeetje van Arie vind je zo'n mooie kanarie. En dat kanariepietje fluit de kanarieliedje. Klinkt je zo mooi in je oren, dat is zo lust om te horen. Iedere bezoeker geniet van die kanariepiet. Duiven en doffers, daar houden ze van. Dat is hun lust en hun leven. Het is het vermaak van iedere man. De vogels heel hoog zien te zweven. Maar de kanarie heeft aantrekkingskracht. Dat had oma Arie beslist niet verwacht. Iedereen die oma Arie maar ziet, vraagt hem direct, zeg, hoe is het met je Piet? In het cafeetje van Arie vind je zo'n mooie kanarie. En dat kanariepietje fluit de kanarieliedje. Klinkt je zo mooi in je oren, dat is een lust om te horen. Iedere bezoeker geniet van die kanariepiet. Als je het stel voor de tapkast ziet staan, hou nou eens stil, hij gaat fluiten. En wie zijn mond nog eens open heeft gedaan, zitten ze dadelijk naar buiten. Iedereen zegt, het is een wonder dat dier. Arie, geef mij nog een vers glaasje bier. Als de kanarie zijn lied niet meer fluit, zwaai je de klanten het kroegje weer uit. In het cafeetje van Arie vind je zo'n mooie kanarie. En dat kanariepietje fluit de kanarieliedje. Klinkt je zo mooi in je oren, dat is een lust om te horen. Iedere bezoeker geniet van die